We kennen Arie Ribbers natuurlijk ook als de feestzanger die elke feesttent in Nederland heeft gezien. Ja. En de laatste jaren daarvan ook altijd met de camper arriveerde. Ja, dat was het. 7 jaar hebben we die gehad. Dat was een hele leuke tijd, moet ik eerlijk zeggen. De enige fout die ik had gemaakt toen, was dat ik er een grote koppen van mij op had staan. Dus als ik even tussendoor, Sea die rijdt altijd. Als ik tussendoor even, het zat een woordje Brabants in, hè, deur. Tussendoor even een half uurtje of een uurtje wou slapen. Wat wel eens gebeurt in de auto. Ja, dan werd er weer geklaksoneerd. En de duimen maar altijd positief. En dan moest ik weer zwaaien. Weet je wel. Dus, maar dat heeft ook zijn goede kanten. Want het was fantastisch. Je hebt je eigen huisje mee. Dit huidige album is op een hele bijzondere manier letterlijk en figuurlijk gelanceerd. Ja, dat was natuurlijk... In feite was dat voor mij ook een hele grote verrassing. En we zouden een paar dagen naar Amerika. Ik denk, nou, leuk uitstapje. We zijn vertrokken naar Houston. En toen dacht ik, wat leuk. Dan hou ik allemaal eens even in de gaten wat er allemaal gebeurt. En van Houston naar Texas, een auto gehuurd, nog 5 uur in een auto zitten rijden. Kom ik op een heel groot terrein. Hoe noemen ze? Een ranch. Van die pet die je net gezien hebt. Kom op die ranch. En daar gebeurt een lancering. Een cd wordt gelanceerd. Want daar heeft nog nooit iemand aan gedacht. Want ik ga dat eens een keer opgeven. Want ik ben de enige in de wereld die een cd-album echt gelanceerd heeft. Met een raket. En met de parachute na een paar minuten weer uit het luchtruim komen. Zo zijn ook wat visitekaartjes meegegaan. Niet met deze raket, maar weer met een echte shuttle. Die is de ruimte ingegaan, die is daar een paar weken geweest. Mooi certificaat erbij. En daar ben ik ook wel trots op.